de Korfbal League in Papendrecht tussen PKC, de koprenner, de nieuwe koprenner met Fortuna met 10 punten in zijn wedstrijd. De nummer 4 op dit stuit, en dat is LJODK bij 8 punten, maar 12 puntjes minder. Dat jou denkt direct het belang van dit duel. Want als LJODK in die top 4 blijven wil, dan zou een goed resultaat hier wel heel menselijk wijzen. Verliezen ze hier, dan moet ze misschien even een stapje te bek. Ja, en PKC, dat is die ploeg die de Oranje 2 hier als eerste eindigen in de competitie. Maar 2 keer net de finale hellen. En dit seizoen rammelt het echt nog een beetje hier in Papendrecht. Want heel soepel rent het nog net. Nog geen topvorm. En ja, als dat nu het extra is, dan zou dat zomaar een heel spannend duel op smieten kennen. Ja, de statistieken die binnen in het voordeel van PKC. Hij 6 hier Korfbal League en dus ik 6 thuiswedstrijden van PKC hier zij nog meer verlen van LJODK. 1 keer voor de beslissing, 8 seconden voor 10 op het linkerste staan. Toen Danny den Dunnen nog correct de winnende treffer produceren kon. Maar ik een aantal keer gaan ze mijn roemersievers won van LJODK. En de grote vraag is dus, wat komt er hier uit? Nou, de eerste onderschepping is een feit. Want het is André Zwart, de onvierder, die weer hersteld ligt van een vervelende teenblessure. Die het balbezit opsmiet voor LJODK. Ja, zullen schaakspel worden waarschijnlijk. We hebben het wel over de 2 ploegen die ontmoeten in deze competitie. 4 wij de meeste goals produceren. Bij 6 duels had PKC Big Leagues al 169 keer scoort. En LJODK hier minder, 168. Maar de eerste treffer die komt op naam van Suzanne Struik. Ja, dat ik net samen hier. Zijn naam Wadlin, aanskier van het Nederlands team na een hele lange carrière bij de Europese titel. En hier begint te scoren. Alberius aan de kant van LJODK. Marloen Kuiper die haar afstandsschot misgeeft. En het is PKC wat hier het balbezit houdt. Op jacht naar een roemere voorsprong. Richard Kunst van Grutte afstand. Mist. Oeh, en daar is Wessels aan de struik. Maar nou te plat. De rebound voor Frieselbode. Richard Kunst, Frieselbode, Susanne Struik. Dan neem ik zomaar in de trein mensen die Kwartling nog in het Nederlands team zitten. En die zullen hier een oren international die er nog wel in zit. Erwin Zwart. In eerste instantie mist nu. Er is op een ei Susanne Struik van een 2-0 voorsprong van PKC in deze beginfase. En daar dan de treffer van Femke Faber. 2-1. Nota Alleger vooral is goals. En dat is maar de ploegen ook wel in kwaliteit, ja, die dameskwartetten die heel goed mee scoren. Marjolein Kroon met haar eerste schot en die gaat correct net eruit. Laurens Leeuwenhoek in zijn duels bij Erwin Zwart. Bij de teamgenoten in het Nederlands team. Van Wijngaarden van Grutte aanstaan en die mist.
Kunst. Die dit hier afgeschiet na van het Nederlands team. Ondanks dat het nog maar correct onder de 24 is. Maar hij kiest voor een maatschappelijke carrière en dat die net meer te combineren bij de A-status van Oranje. Laurens Leeuwen ook echt bij een one-hander, maar te mooi, te makkelijk en dus mis. PKC is toch wel een balburg, hè, een korrelgebied. 4 bij de grootste vereniging van Nederland en dus ik van de hele wereld. Bij meer dan 2 leden. André Zwartan van dichtbij en die mist echt. Ja, ter vergelijking, in het noorden is LDODK een van de grootste clubs. Maar die mannen waarmee goed 400 leden. Dat scheelt nogal wat. Geen garage in de wijze voor succes in dit duel. Ja, pittige duels. Daar hebben we nog vanzelfs op actie, maar er zit wat op het spul. En er liggen nog onderlinge wedstrijdjes in dit veld. Niet op het scherpst van de snede op het vochten willen zullen. André Zwartan van afstand en die zit er dichtbij. Van Friso Bode. En die is balbezit weg voor PKC. Ja, achter de boer. Terug de afstand. Is het Nadi den Dunnen. Hij is de 3-1. Swart wacht er nog op zijn eerste goal. Die bal kent correct. Binnenhouden we er toch. Tim Vlokstra en Diana van der Voorstaan. Die dan nog net. Nee, ontmoeten nog net het allermeeste geluk. En wat is er mij Erwin Zwart? Want die hinkelt. Ja, blessures kennen net. Zulk een tikje aan. Ik loop dat het wat afvalt. Maar het vizier is nog altijd nog net wat scherp bij LDODK. Oh! Merkwaardig balverlies van Richard Kunst. Achter op een fluitje wat er net komt. Nou. Waar maakt het de treffer voor de Dixters? En balverlies. Wat zenuwachtig in het begin, het is wat krampachtig, het is wat brakselien. Dan komt daar in PKC, daar krijgt wel verder mee om als LDODK. Vrije bal. Richard Kunst. Alle zekerheidje. Nou, direct net. Blokje voor LDODK. Maar de omval gaat er nog wel eens even wat met hem aan. Maar het rendement is net tegenaan en balverlies is te groot. Belangrijke fase in de eerste helft, want PKC kan het goed op 3 verschil brengen. Harde balbezit. Vrije bal met Marjolein Kroon helemaal in tuin. Dan leren we al met de treffer van Susanne Streun. En die zijn dus heel belangrijk voor dit PKC. Jouwerien. Er begint een heel soort mis bij LDODK en dat had alles te krijgen bij een heel scherp verdediging van PKC die al tussen zitten. En het is 4-1. Arjen van Houwelingen, een van die jonge talenten van PKC.
tilt de score naar 4 verschil. En dus de time-out van Henk-Jan Romer, de coach van LDODK. Even de kop op in van Stekker. Als percentage geleden 4 bij 1 pijl. Ook aan 8%. Zeer 38% van PKC. Heel onoverkomelijk probleem, maar zelfs nog maar 1 keer scoort had in die eerste zomer, dat is wel een probleem. Dat zal echt doormaken. Wat het scoort van hem. Marjolein Kroon in het dubbel bij 50 graden en het is. Ongoed uitspelen. En voor de aanmaker. Balbezit, PKC. Na die den Dunnen nog net. De PKC houdt de bal in het vak naar het schot. Daar begint toch alles mee. Olaf van Nijgaarden. Doet de afstand. Daar is het Sanne van der Werf die echt een raak schiet. Alle goals voor PKC. Opname van de vrouwje. Kom hier naar het veld van die Arjen van Houwelingen, die jongeling. Maar de vrouwje van PKC ben bijzonder trefzeker. Maar de balbezit wel degelijk voor LDODK. Niet in het doel van de koer eigenlijk, maar net Fine kennen. Hij is zwart. Nou, nee dan. Hij is zwart. André zwart. En het is de hoopje door de genieters de skrompelwitsen van Harasmi te kennen. Te kennen. Daar is het ver. Susanne Struik in het duel bij Marjolein Kroon. International. En Kroon verliest. En die had gelopen. Dan is het straf op Misbert. Of is het kunst. LDODK had het verdedigen heel moeilijk en eigenlijk onvallend weg. Erwin Zwart van Oostan. Ja, pech, maar balbezit. Ja, dat moet even een paar instroepen om het gevoel voor te krijgen. Nog een keer Erwin Zwart, werkrek net. Vlokstra, echt net. Nee, hè. Het is krampachtig, het is stroef. Ze vallen er maar net in. Maar in deze fase de productie die PKC echt een beetje. En dan is dit natuurlijk een moment voor LDODK van te profiteren. Vrije worp, Erwin Zwart. Gewoon bij een wapen. Rustig onderlezen en trefzeker. Zij strijden.
Jet alweer heel los. Maar nog altijd achterstand van LDODK. Ja, die houdt Friso Bode op de kant echt voor de Alex vrije worp wordt. En dat dit op dit niveau toch hele gevaarlijke situaties met een heel zonnig scorepunt. Richard Kunst. Richard Kunst. Nee, doet daar niks mee. Goed verdedigen van Friso Bode. Richard Kunst van Oostel. Krijgt net. De papenrechters kunnen draaien. Jou 4 keer zit in één aanval. En dan valt hij wel. Zo draaien Richard Kunst alsnog. Bob kent het onvalsvak bij André Zwart en Marjolein Kroon. Beginnen met Femke Faber en Friso Bode. Toch met de minste. Maar ook Nota. Net heel gelukkig. Waar wordt het spelen? Friso Bode staat sterk in die koerszone te vangen. Dan zou je verwachten dat Marjolein Kroon naar voren komt. Die komt niet naar voren. Maar die mist. En Friso Bode krijgt balbezit onder de koer. Femke Faber. Ik krijg net. Maar hoe balbezit? André Zwart. Ik ben het. Nou, nog het. Daar is hij. Van Fjouwer, Marjolein Kroon. Bij een volle, lange aanval. Dit is toch de manier waarop het gebeuren mat. Erwin Zwart liet hem dollen, hè? Die liet hem dollen. Ja, en die corrigeert dan net goed. Wordt de strafworp voor Leeuwenhoek. Laurens Leeuwenhoek. En die mist net 8 Fjouwer. Kent die de marge daarop vieren. Knap druk van Richard Kunst en André Zwart in de afvang. Ja, en daar draait Femke Faber aan de verkeerde kant om. Nebel Havenaar hinnen. En mist Richard Kunst weer. Miste strafworpen van Richard Kunst. Nou al in deze fase van de wedstrijd. En dus ik een beetje de lok aan de kant van LDODK. En daar is Tim Blokstra bij de 8-5. En is het zaak nou verdedigend even dicht te houden. Balbezit. En kan de marge dan op 2 komen. En hier schot de bal al kwijt. Dat is eigenlijk wat te gauw. Marlo Kuipers. Aan de kant van LDODK mist van afstand. Ja, André Zwart. Richard Kunst springt heen. Komt het er erg bij. Maar ook nog de kans voor LDODK om het dodgen. Ben mooi, maar het zit een eindje. Die dan? Keurig er langs. Geen strafworp. En die wordt verdedigd, joh. En dan is LDODK hier net worden gelukkig. Hier dan net een strafworp in eerste instantie voor Diana van der Vorst. De speelt hier terug en er zit
draaien. Dat is het verschil tussen 2 of 4. En dat viel wel de Kajere. Marjolein Kroon. Die valt goed. 6. Ja, de machine die is op boom. Maar elk foutje moet ik de nadellezer afstraffen. Onderschepping Richard Kunst, onval PKC. Om die marge weer op 4 te brengen. Ruselijk fel verdedigen. De spelers krijgen haast geen route. Nou niet in dunnen. Nee, een hele fraaie treffer. De passeeractie op de 4 meter. Dan maar 1 handje om meisje. Een heel knap doelpunt. En weer de marge van 4. Dat zit er soms in, als je zo scherp verdedig je dus risico's nemen en de tegenstander die biedt ermee om te gaan, dan valt de goed en god Erwin Zwart. Nee, deze keer valt de vrije bal er direct net in. En wij nog een hele minuut te gaan in die eerste helft. Kan het god dus nog groter worden. Training onder de koer. Misschien is hij op de Ludwig. En PKC, daar Susanne Struik. Wat is die dame nog goed? Ja, die had natuurlijk net van niks jarenlang het boegbeeld best in het Nederlands team. Ja, is de 30 geseerd. Van alle goede dingen komt heen. En zij had op het EK in Nederland alles keer naam van Oranje. Maar is vanzelfs nog heel goed. Deze bal wordt verdedigd, joh. Geen strafworp deze keer. En dus de kans. Wel door de K. De marge weer op draaien te brengen. Die baltjes vallen toch vaak heel ongelukkig. Correct van de verkeerde kant. Ja, ja. Dit keer maat op Susanne Struik. Van grote afstand. Maakt het ze nu alweer haar 5e treffer. 5 van de alve van Susanne Struik alleen nog al. Maar kiezen dat een hele wedstrijd. Het is zaak voor LDO K om de skeer te behind in de eerste helft. Om kans houden op misschien een betere fase. Hij komt nou door elkaar goed voor. Er zomaar in de roelie kennen. En het is zaak dat dit vak beziek het wat langere balbezit te houden. En wij fluiten nog de skis erop voor. Net voor een training. De bal had blijkbaar de voetrekker van Leeuwenhoek. Dus gewoon een vrije bal. En weer balverlies. Ja, het vak van Erwin Zwart draait stroef. Grote onduidelijkheid. Worden onder druk zet door de PKC, die dat trouwens heel goed doet voeren. Ja, daar moet ze wel aan moeten vinden. Susanne Struik. Zeldzame misser, zo gaan zeggen. Het balbezit. Dan
Susanne Struik, ja. Zesde treffer, Liekevolle, de totale productie van El Unica voor Susanne Struik. André Zwart, toch even wat erom. Zien de treffer, Richard Tolleson. Alweer trekjes aan, prachtig uitspelen. Hij als doelpuntenmaakster Sanne van der Werf. Eckhart waar de treffer al. En zo wordt het verschil net litser. Nog 6,5 minuut en het schoft. En ja, wat zo mooi was. Wat tegen de komen voor het boek zetten, maar dat is alweer het balverlies. En dat is wel heel sneu voor Friso Bode en die onderschepping. Ja, dat is pech. Kindjes aan, Mabel, Havelaar. En PKC is gewoon volle trefzekerder met het aanmeisje van de kansen. Tim Vlokstra van Oosthoorn, Jeetje 8. Hey, het is nu duidelijk dat El Unica nog in de competitie vooral de mindere ploegen haan had. Daar kon je nog wel eens een foutje permitteren op een misserke. Maar dat kent dit PKC absoluut net. Laurens Leeuwenhoek. Heel dichtbij weer een treffer. Nee, op het topniveau in deze competitie wordt ons genadeleerd aanstraft. Dat vernamen ze Vlinder Wieke al zit top. En die prachtige zakje al de voorsprong in schoft. En ik heel goed doorbal. Schakelen. Top, even goed in het tweede helft. En pakt de winning ook nog. Dat kennen de topploegen, die kennen omzettingen meisje, die kennen het spulpatroon verhoren, die kennen het eerst altijd de wedstrijd hebben. En dat is wat El Unica nou betekent. Femke Faber, ja, nog wat erom. In Jochen, vrije bal. Maar nog altijd 4 verschil en direct de treffer aan de andere kant. Van Nadine Den Dunnen. Ja, dan zit het net op. Derde goal ook al van Nadine Dennen. En vooral de vrouwen van El Unica het zwier. Nou, dit is dan Boomstraworp. De terugmaak van Tim Vlokstra, het afstappen terug Leeuwenhoek. En wat kan Erwin Zwart met 1 hand? Die kan ik missen. Ja. Ik mis een Straworp. Van El Unica, Tjeno 2 van PKC van Richard Kunst. Waarom komt het misschien? En Vlokstra, denk ik. Rond 4 minuten te geven in de eerste helft. En dat gaat met eigenlijk wat litser, wil je de tweede helft wat makkelijker ingaan. Van der Forst wat verder zitten, nee, weinig hè? Nee. Nee, dit
vak van Erwin Swart had het dreig in onvallend opzicht. Herkansing. Tim Vlakstra, zelf dan. Ja, dat kent ik. Je ziet het. Mooi uitstaatbaltje van Tim Vlakstra. Richard Kunst, Ekmers aan uitstaatbaltje en die mist, maar dat doet hij Vagenoord net. En dus is het Arjen van Houwelingen die het verschil ver opzij brengt. André Zwart. Zwart op 16 over. Ja, dan hebben we het haast voor dezelfde stand. Niet LDODK verleden weekend in de eerste helft. Het wel zijn het landskampioen top. Toen in hun voordeel. Dat hoeft nog net alles te zeven. Ja, dan maak je wel als ploeg zijnde in de tweede helft een opslagmeisje kennen. In Oud-Nota wordt er nog een probleem brakselen die LDODK. Stroomt nog net oer van zelfvertrouwen. Remke Faber. Dit doet ze heel mooi. Dit doet ze fantastisch. 16 goals zelf van zijn schot afvangen. En meisje. Dit bent nog van die momentjes die je even nodig als ploeg. Dit jouwt vertrouwen. Zak in het dus echt. En het verschil is weer jouwer. En nou net direct weer in je zeer krijgen. Dat is voor het mentaal tikje wat PKC dan nu delen kan. Dat leek over hem, maar dat weer stroffel in vanzelf. Richard Kunst. Nee. Die bergen te volle, ja. Ze worden wat frivol, ze worden wat nonchalant. En dat maak je natuurlijk bij Nederlands in LDODK. Want dat ben ik aangestraft. Nou, Tim Vlakstra. Hij houdt niks. Die dan? Tim Vlakstra. Nee, echt net. En ter compensatie, had ik het idee, krijgt LDODK nou toch een vrije bal bij de koer. Maar dat leek al eerder een situatie. Nee, minder dan oorlog minuten in de eerste helft. Met die storm van 16 tolven. LDODK maakt muziekje de skeer behind te houden in de eerste helft. Geen Dolsmit. Op appel van de grensrechter. Jouw scheidsrechter Luttig hier toch een strafworp. Wervel Richard Kunst. 2 keer miste de rol, maar deze is rekken. Het is 17 Tolven. Nog een minuut te gaan en LDODK in balbezit. Van der Vorst. Die had er geen greintje willen. Alles draait eruit. Ja, geen zijde daarmee naartoe nog. Nou, in dit geval is het echt wel een stukje pech wat erbij zit. Maar dat betekent echt dat PKC misschien de marge toch weer zij stille kan. En dat gebeurt hier al haast. 24 seconden. Bal bezit PKC. Ja, goed speel je. Bal net mee naar de andere kant opzetten. Af het met Susanne. Ja. Susanne eruit. Zij maken het verschil in deze wedstrijd op Nota. Eerste 16 seconden op de stand van 18 Tolven. En dan is dat toch nog wel een krukot one. André Swart, Friedel Bode, nee.
En daar gaat de zomer. Nee, dan had LJK in die laatste minuut voor het scoort toch nog 2 goals om het heren te krijgen. En dat brengt ons weer een reststand van 18 doelpunten in het voordeel van PKC. Ja, stralen het eerst kind misschien weer. Sappie is die LJK voor de week voor zit top. En toen zeiden we dat de topploeg nog weer opkomen kan. Nou is het achterstand van LJK. En waar weet wat de ploeg van Henk-Jan Mulder in die tweede helft brengen kan. Die is er nog net, maar voorlopig is het vooral LJK en Suzanne Struik. Maar 18 doelpunten reststand. Graag tot dadelijk.
draaien, dadelijk klaar, even had ik al voor. En dan had ik niet over. En dan zal ik het aan zo. Ja, dat was een beetje niet, maar help. Dat is een omroep. En ik zie trouwens dat zij, nou Loek komt hier naar de aanval, de stik en bij hem voor gepakt. Ja, dat komt omdat Diana gisteren voor de aandacht gekregen. Diana die maakt gewoon in steun hier. En dan maakt ze gewoon weer eindelijk op maar hoe samen met terug op dit moment. En je hebt zo een statistisch stap. Hé, nou, dat straks.
tweede helft van het duel tussen PKC en LDODK hier in Papendrecht. PKC comfortabele voorsprong opbouwt in de eerste helft. 18 boven. Maar dat is intussen 18 trekje man. Want het eerste beste schot van Marjolein Kroon is rekken. En het verschil is een beetje litser. Maar het gaat dus nog altijd Grut en LDODK die had in de eerste helft de shell dat het opvallend keer wat stroever aan. En daar trok de boer PKC makkelijk goed rennen. Dus het zal ongesmatten in de tweede helft. Voor nota is het grootste verschil tussen beide ploegen wat de vrouwen doen, want bij LDODK zijn er nou intussen 6 goals maken door de vrouwen. Maar bij PKC ben er maar eerst 13 van de 18 scoort door de vrouwen. Wilst hier een blessure is bij Olaf van Wijngaarden in dat sprongduel. Het lijkt erop dat het wat taf valt, maar de rest. Een enorme reboundkracht had deze jongeman. Net voor niks in het Nederlands team. En dat is soms wel eens een risico voor de aankomstjes dat je hier op het voet springen. Ja, nota we het verschil dus maken bij de vrouwen. PKC bij Susanne Struik in Haderol als treffers noteerden ze. Die doen dat makkelijker als LDODK. Nou toch sterk werk van Friedel Bode. En profiteert Marjolein Kroon net van. Een legerke de Gedik, groene bal. Komt bij een grote ploeg hier Hinnekamp. En die willen haar ploeg graag naar voren komen zien. En dat kan natuurlijk ook, want ja, wat is nog 4 goals in een Korbel League. Die kunnen binnen 4 minuten maken werden, maar toch het maar even. Femke Faber. Balbezit. Marjolein Kroon, zin oer, Susanne Struik. Aangeraakt. Balbezit, LDODK. Nou, de bal zit nou al wat safer in dit vak. En als je dat zei, dan ben je hem door direct kwijt. Richard Kunst, onderschept. Verdedigen van Erwin Zwart, maar toch kan Laurens Leeuwen nog oer die handen heen zitten. Nog een keer, maar net treft zeker. Ja, en dat kan natuurlijk niks anders gebeuren dat PKC ergens een schotloze fase had. Maar dat hadden we nou nog net, want daar is Olaf van Wijngaarden bij de nieuwe trekken. Zwart van Gredaston, nee. En de bal direct kwijt. Nou, het was een grote verschil tussen LDODK en PKC. Net alleen nog schotpercentage van het vrouwen, maar echt het percentage rebound is hoger. Richard Kunst. Nou, dat is een keer. Daar staan, is nog een keer.
Tusken in de ploeg. Jorica Marion Visser. Femke Faber. Tim Vlakstra. Goeie rebound, Erwin Zwart. Vaak had het nog het moeilijkst om te scoren. Normaal sprutsen is maar Lou Kuiper toch wel een goalgetter. Maar die maakt naar de eerste nog meidje. Ja, keurig binnenhoop, droog Erwin Zwart. Jammer genoeg. Net goed aanmaken. En dan de voetfout van Diana van der Vorst. Nee, dat vak had moeite om het God van de Koer te vinden. Marion Visser die mij dan direct even op Susanne Struik verdedigen. Nou, dan ga je net een makkelijke taak. Ja, verhaal is bekend, jarenlang in de eerste speler bij Aljorica. Tussen is een mem van 12 ben. Had ze nog een hier bij JRV korfballen, maar het hege niveau jokken toch. En dit hier is een begon bij Aljorica en had haar eerste minuut dus makken. Komt wat pit in de wedstrijd. Vrije bal, Erwin Zwart. Het goed verdedigen. We hebben ik heel pittig verdedigd door Laurens Leeuwenhoek in het duel bij Erwin Zwart. Ja, keurig werk, maar Lou Kuipers onder de koer. Nou, wat wordt het nou de meisje? Diana van der Vorst. Ja, er is dan eindelijk haar bevrijdende treffer. Haar eerste voor Nieuwtje Vietje. Oh, we hebben een fraaie treffer van Richard Kunst. 20 Vietje. Ja, dat is toch een absolute topkorfballer. Ja, die kan alles correct hebben, wat meer als een gewone korfballer. In die zin is het heel spietig dat hij net meer in oranje te zien is, maar bij PKC is het een attractie. Femke Faber, waarom in het veld? Marjolein Kroon tegen B. Zie je Marjolein Kroon in de punt. Nou dan, Ekberg tegen B. André Zwarton, Ek tegen B. Ja jongens, de goal zit er onder de kop, maar waar jou dat laatste tikje? Wordt het André Zwart, wordt het Marjolein Kroon. De punt staat clear. André Zwart, nee, dit is er net. Bloedbalbezit. Friso zelf. Nou, André Zwart, meisje toch jongen. Ja. We zwieven vochten doelpunt, maar wel een hele fraaie. André Zwart bij zijn vierde treffer in dit duel. 20-15, maar nog een lisse nieuwtje minuten te gaan. Het kent nog altijd. Dan ben ik zeggen nou natuurlijk alleen maar mij te scoren. En dat doen ze natuurlijk. Her Olaf van Wijngaarden. Die in de eerste helft net scoort, had er nog wel 2 in liggen. En dat is echt de kracht van een topploeg. Dat je gewoon oorskakeling kent en hij een orenspeler. Die dit doen in de ken. Nee. Ja, daar hebben we terug onder de koer. Goed jongen. Nou, schiet terug de Luttek. Maar Lou Kuiper. Nog altijd. Oh, dat is jammer, dat is jammer. Ja, die gaan niet weer doorrekken met Pasen, zei het Erwin Zwart. Nee, zegt Ludwig, dat is zelf. Ja, wel de bal kwijt. En deze wissel zien we vaker zien. Marion Visser weer in het veld. In plak van Femke Faber om te bezieken Susanne Struik van scoren na te houden. Richard Kunst. Moeiteloos, ja. 22-15.
verschil met Linneman Grutter. En LDODK rent op dit stuit achter de muziek om. Goeie riemen. Nou. Waar kan het in dit vak al uitzien? Van der Vorst. Ja. Nou. Maar tweede treffer. Die houdt in elk geval een beetje hoop. Maar het verschil is nog altijd 6 goals. Ah, goed werk van Tim Vlokstra. Krijgt net beleend, want de bal hier op de sidlijnen. Vlokstra speelt een sterk duel nota. Hij weet er weer vast tussen. Neemt risico's, chill ik matten. Levert dan toch balbezit op. Knap van die jongen die vliegt hier nog. Kirsten is daar. Het grootste talent van de Korbel hier. De jongste speler. Dus qua potentie zit er echt wel wat in. En dit bent de wedstrijd om van te leren en van te genieten. Vrije bal. LDODK. Marjolein Kroon. En dan zit het er net mee. Ja. Als je de bal uit de hand tikt, dan kun je hem op de stoel even scheidsrechter. Want daarmee ontneemt LDODK een kans. Iets slappe beslissing hier van die grensrechter. Friso Boude hier duidelijk de bal op de hand lezen. Kunt erin ontdekken en er zit een dame vrij. Dus je zit er even net bij. Ja, dit is te makkelijk. Dat hoe je net op de muziekmanager kunt, want die gaat één op een regen in de nek en overal, dus die plukt zijn ballen tussenuit. Olaf van der Meulen. Van Wijngaarden mag ik zeggen. Olaf van Wijngaarden, dochter krijgt hem mooi. Betrapt daar even Tim Vlokstra, maar krijgt vervolgens een overtreding zien. En dus balbezit voor LDODK. Goed 16 minuten te spelen nog. Het verschil van 6 goals. Dat is nog een hele route voor LDODK. Marion Visser. Marjolein Kroon dan. Kijk net. Oh, een pech. Voor Friso Boude die bal krijgt net onder de controle krijgt. PKC. Ja. Daar is ze weer. Na niet den dunnen. Dan had Ekkel de vierde treffer. En het wordt nou toch wel druk. André Zwart van Grut afstand. Dan de overtreding zien Friso Boude. Zei de scheidsrechter voor PKC, want die bal die weer net helemaal vrij. Laurens Leeuwenhoek. Kan hij dan het verschil op 8 brengen zelfs? Ja, dat kan hij. Ja, nou is het God wel heel groot, hè? 24-16. En dus de time-out. Onvrede.
nog Henk-Jan Mulder namens LDODK. Nee, en dan kost dit precies in de statistieken van de oren zijn hier dat LDODK nog meer een punt hier hellen uit zijn PKC. Die kon het nog toch wel uit, vrees ik. 8 punten verschil. Maar nog een keer te gaan. Ja, dan zullen bij PKC niks meer slagje matten en bij LDODK alles nog. Daar wil ik net zo wordt niet. Ik hoop al dat het een beetje een draaglijker stand worden kan. Ja, PKC is natuurlijk echt net samen een ploeg. Die ook een keer al waren ze kampioen van Nederland. Initieel. Ik nog 16 keer veel. Dit is een van de beste ploegen die er is op de wereld. Dus in die zin is het net een schande. Maar het is echt goed om deze wedstrijd toch terug te zetten en te bezieken ervan te leren. Want ze komen natuurlijk echt nog een keer op de gelijk. En daar gaan ze al een keer league spelen en daar had LDODK echt al een keer won. Dus het seizoen is nog lang. Maar het ligt erop dat LDODK voorlopig eventjes een stapje achteruit maakt. Zeker hadden die 24-16 wordt. Terug weer die jongeman Arjen van Houwelingen. Erwin Zwart. Iets net goed bij Diana van der Vorst onder de koer. Griep naar haar ankel. Ligt erop dat hij haar verstapt had. Ja, als je op voorhand naar bij de opstellingen zijn, dan kun je constateren dat beide teams dit start. 12 spelers had niet echt in oranje spelen. Bij PKC binnen dat Laurens Leeuwenhoek en Olaf van Wijngaarden. En bij LDODK binnen dat Erwin Zwart en Marjolein Kroon. En er zijn natuurlijk weer ex-internationals. Friso Bolder bij LDODK. Richard Kunst en Suzanne Struik bij PKC. En beide had ik nog spelers in de selectie onder 23 jaar. Dus ja, op papier liep het redelijk likwaardig, maar de praktijk is het en ik heel los. Want PKC is hier toch wel een maatje groter als LDODK. Vooral je pieken die PKC en de man die neemt het nou in de tweede helft behoorlijk goed, want daar binnen die al goed voor 5 scorers. Zien we maar één van de vrouwen van PKC. Tim Vlakstra. Dichtbij. Femke Vader. Echt dichtbij. Ja, dat is misschien ook wel een beetje het verhaal. Ongeveer raak is mis. En dan kom je er net bij. Het rendement, het onvalspercentage lijkt bij LDODK, je wordt eerst te leeg om een spannende wedstrijd van te maken. En vanzelfs had PKC daar invloed op. Want een paar van de rest kennen enorm vol verdedigen, echt op de lijn in alle duels. En daarmee de zinstander uit de wedstrijd helden. Nou, dat slag het van een paar ex in LDODK. Die daar net een passend antwoord op had. Suzanne Struik, ja, die gaat nog een oren zinstander in Marion Visser. Had nog net één gescoord in het tweede helft. En Marion Visser, die docht het gewoon keurig. Legend dat zij nog prima mee kan en waar weet hoe belangrijk haar rol worden kan in de rest van dit seizoen. Marion Visser
erbij dat LDODK in deze hal een keer won. Dat is namelijk de haatklassefinale voor promotie naar de Super League. Toen was het afval van Slijn, Robert Maassen en promoveerde LDODK van het eerst bij het allerhoogste niveau. Ze zijn nog altijd binnen. En dan worden beide spelers die erbij winnen binnen Erwin Zwart en André Zwart. De rest van de spelers hier in Gilt binnen 1 of 2 of 3 of zij die letterpas gaan voor de selectie. Oeh, dit is fraai hè. Dit is fraai. Maar wat gebeurt hier hè? Dit is echt heel sneu. Want Richard Kunst maakt het een bijzonder fraaie troorbal mee in hand. Maar rekkert daarbij Susanne Struik. En die bloed lezen. Heel ongelukkige botsing. Ja, heel per ongeluk echt. Hij zit nog in de zweeffase en zij stierde. Hè. Ja, het zal wel net minder zeer doen. Dan lijkt de wedstrijd dan onbedoeld even stil. En kan ik constateren dat de wedstrijd hier bij deze troorbal beslist is. Want het verschil is 26-16 maar liefst. En dan lijkt het erop dat Susanne Struik bij de schrik vrijkomt. Ja, pechgevolgje. Ze kent erop. Richard Kunst die op een hele fraaie wijze verschil op 10 bracht. Nou, wat kan LDODK nog in die laatste fase van de wedstrijd? Ho. Ik kan opletten, net in de skys praten. Ja, met heel strak verdedigen. Maar hij gaat er weer net in. Nee. Hey, dit wordt een wedstrijd met een hele grote leerstap uit de helling is, vrees ik, voor Henk-Jan Mulder. Er gaat een soort mis. En PKC dicteert. Ja, dit is Laurens Leden machtig achter de rechtdeel en gewoon de rebound ik weer pakken. Nou, deze gaat dan een keer net erin. Nee, het begint een beetje gallery play te worden. En LDODK mat er achterom. Pijnlijke constatering. Maar LDODK komt op dit stuit in deze fase te kwad voor de echte top. Ja, dat zocht ik trainer Henk-Jan Mulder geen onnodige risico's meer nemen. André Zwart verliet het veld. Zijn kwetsuur, zijn CRT krijgt rust in het veld. Jurjen Bosma had hem al vaker vervangen. Echt prima die maakt het nou 10 minuten hier in de eerste. Marion Visser. Marion en dan. Wat kan Friso Bode? Marjolein zelf. Oh, wat beslist hij? Wat beslist hij? Nee. Hij let de actie eerst doorrennen en fluit het voor Koepert, maar jou dan nog een strafworp. En dat met Friso Bode dan maar. En die krijgt hem op zijn namen. De actie weer van Jurjen Bosma. De score van Friso Bode. 27 standje.
zo voor een grote tal meereizende supporters mooi wijzen dat je nog een beetje lister worden kon. Balbezit is in elk geval voor LDODK. Maar al verlies ik. Ja, en van echt spanning is dan geen sprake geweest hier in Papendrecht. Nou is het seizoen natuurlijk nog lang en dit is de zo'n wedstrijd. We zitten in die pool van 10 ploegen, in totaal 8 wedstrijden, dus we zijn nog deze jaar al wijs. En André Zwartwijk van de weekend mij sprutsen haar, die zei ter ochtend van we hadden weer hier een week en gewoon dan weer in het begin van de competitie. In super vorm, hartstikke goed. En dan op het moment dat het gebeuren moest in de slotfase richting de play-offs, dan zak het kort. Nou, dat is dit hier oors. Van een stroeperpartier. Nou, dat resulteert in een betere vorm straks in de fase februari-maart. Dan is dat natuurlijk echt prima. Je mag bij de eerste 4 zitten eindigen. Nou, dat is nog moeilijk genoeg. Maar op dit moment Fortuna, Top, PKC, Blauw-Wit Amsterdam en LDODK die daar strijden. En dan reken ik ook nog een KZ mee die daar maar correct achter zit. Dus dat is sowieso al 6 ploegen die in aanmerking komen voor de top 4 posities. Dus een keer verliezen van PKC, dat ken. Dat mij in deze fase, maar Shell in de rest van dit seizoen nog wel even wat bieschaaf willen maken, want de manier waarop zullen ze in de gedicht net tevreden blijven. Mario Lijnkroon was toch een topschutter van formaat. Ja, die had het vizier echt op scherp, joh. Maar waar wel in LDODK? Eigenlijk naar die. Daar gaat er weer. Prachtige doelpunt tussen de beide heren. En jongens, wat een sprongkracht die van Wijngaarden. Want Tim Vlakstra is echt net een liedjonkje. Die had echt een protte onder die koer. Maar van Wijngaarden die leek het altijd een extra zweeffase te hebben. En plukt haast alles onder die koer. En hij kan niet scoren. Al lukte dat net zo vaak, maar dat kennen we wel. Maar wat is het heerlijk om zo'n jongen in het vak te houden. Dan kun je maar tussen de keur zitten. Want hij vangt het toch op. Nou, eindelijk balbezit voor LDODK. Nog samen het 15 te spelen officieel. Zuivere speeltijd. En LDODK zult toch in elk geval die grens van 20 goals al een tikje willen. Sontje, dat hier de verleden week bijvoorbeeld in een held al. Even een batsiekje tussen Havelaar en Kroon. Nou, de skeer valt daar. Friso Bode mist. Geen koerbezetting bovenin. Dit is superieur, hè? Ja, op een voet van Leeuwenhoek. En dat bijna bij Koorman. Dus balbezit LDODK. Marion Visser. Ja, kijk, in dat vak zit zo'n Air Jordan, neem ik het maar. Richard Kunst komt ik heel altijd onder die koer. En troeft Jurien Bosma al. Dit is een goedkeur tussen Kroon en bal. Liek het nog dat Femke Faber er aardig bij ziet.
Sanne van der Werf. Maar trainer van de wedstrijd al weg. Maakt het er 27 centje. Vlokstra, mis. Haber, mis. Ja, dat is precies het verschil van deze wedstrijd. Gewoon creëren is het probleem net zozeer. De aanrolling bol. Ja, en natuurlijk is de concentratie, ze staan er gewoon er wat af. PKC hoeft natuurlijk niks meer, is al lange breed binnen. En LDODK, ja, voetbal. Hij krijgt er mee. Ja, toch gelukkig. En Faber, het likt het er net op. Dit is een hele mooie wedstrijd voor de analyse, vrees ik. Slotfase van het duel PKC-LDODK. Nou, 4 minuten te meer. Ja, dat werd keurig verdedigd door Marion Visser, want Susanne Struik zit haast met de Volta. Die druk is prima. En die LDODK veroorzaakt niks, want het is steeds naar één schot de bal kwijt. Onderschepping, Jurjen Bosma. Nou, dan hebben we wat onderliggende duelsjes worden eruit vochten. Ja, ik ben wat haantjes, tien omgekoor. Faber. Toch nog de 18 op de klok. Doelpunt. Haar vierde van deze wedstrijd. Verdedigd zijn de scheidsrechter. Eén treffer voor Arjen van Houwelingen. En Tim Vlokstra die komt hier gewoon net tot schot, want er zit een Laurens Leeuwen bovenop hem. En als er zit, dan is het heel forceerd. En dat is natuurlijk een pittig duel. Deze beide mannen kennen elkaar van het Nederlands team. En trainen vaak zien elkaar. Maar voorlopig is het Olaf van Wijngaarden die het Erwin Zwartje aantroeft. Dan maar zo. Tegen Arjen van Houwelingen. 28-18. En nog dik 3 minuten te gaan. Jurjen Bosma. Ja. Bal kwijt. En hier schot. PKC zal beziekje de 30 te hellen. LDODK mag blijven dat de 20 nog hellen wordt. Ja, dat is het verschil in rebounden. Ja, maar dat is pure klasse hier, want Olaf van Wijngaarden hier zelf heeft Tim Vlokstra. En daar krijgt LDODK balbezit onder de koer. Op jacht naar mogelijk toch nog die 20 goals. Ja, André Zwart zit natuurlijk. Kan dat die ooit een puntspeler. Oeh, dat is wel heel fraai wat Jurjen Bosma hier zegt. Bij één hand, en dat is echt net makkelijk. Jurjen Bosma voor de 19e treffer.
En daar is er een overtreding constateerd. Ja, alle registers moeten hier. Nee, nou, hij valt een keer net. Dat kan natuurlijk gebeuren. Het bloed aan lidskorken. En komt de 20 nog op het scorebord. En zo ja, wie maakt die? Nou, voorlopig net in. Nog maar een halve minuut te gaan. Ken PKC op jacht. En is het balbezit toch weer voor LJODK. Het verlies is een feit. In een op papier topper die nooit een topper one is. Maakt LJODK Jerre het onderspit delven. Zit een scherper en beter PKC. Binnen de verschillende front aantroep. En daar is het Friso Modo, dus toch nog de 20e treffer erin Smit. Maar nog een goede minuut te gaan. Maar nee, dit duel is de achterstand van LJODK op PKC groeit naar 4 punten. En het is zelfs nog maar even allemaal zien wat de concurrentie al een keer docht. Mabel Havelaar, ja, 29-20. Trek, binnen de minuut nog. Secondentikje wordt 44 tellen op de klok. Maar komt nog een keer tot schot. Erwin Zwart. Ek dat valt net goed. Nee, het is echt net de wedstrijd van Erwin Zwart. Laatste week toch sterk op dreef. Spielertje top. Echt een hele goede wedstrijd. Maar Joet komt er net uit de verve. Had natuurlijk ook met de ploeg te maken hoe je als team functioneren. 18 tellen. Krijgt net de 30ste van Richard Kunst. En kan hier nog een schot vallen. Femke Faber. Wat nog een keer. Femke Faber. Van Gredon staan. Erwin Zwart. Nee. We jaren de zoemer. Het duel tussen PKC de nummer 1 en LJODK de nummer 4. Het met groot verschil boem terug de tussenploeg. PKC wint hier in Papendrecht bij 29-20. Maken het god op de ranglist Grutter 4 punten voorsprong nou. En LJODK houdt de traditie in stand, die negatieve traditie. Hij zo'n keer spelen in Papendrecht in de Kornel. Dus zonder nederlaag en dus maar ze minimaal weer hier wachten dat te verbreken. Het seizoen is natuurlijk nog lang net ten einde. We zijn nog niet heel wijs. Deze nederlaag is even een tikje krijg van de Christ. Ze moeten gaan we opladen, want straks in het nije hier dan was het in de orenkoprenner. Dat is Fortuna uit Delft. En daar zullen we volgende bak maken om wie de eerste fjouwer werd te bluwen in de Kornel League. Alles leidt nog hier. Maar dan Joet kunnen we constateren dat LJODK nog net op volle oorlogsterkte is. Dat er nog werk onder de winkel is van de groep van Henk-Jan Mulder. Maar echt dat er wel degelijk potentie is, maar die komt er nog net uit. En dus, mij de gedichtsters straks de romreis aanvaarden. Met 0 punten in de tas. Bij de Christ opladen. Alles zinnen zetten op het vervolg van de Kornel League. De eerstvolgende wedstrijd, niet aan plak. Zin voor de punten. Bedankt dat je onze livestream volgt. Wij hopen je een volgende keer te moertje. Ver dan ik. Graag